ligt ergens nog die helm. En dat kuras, bestaat het nog? Geringschat, ongedragen laat die tijdperk, wat eens van geest en ras getuigde, roesten. Joelen, spot, weeklagen, hees natellen van goud. Onder de lage wolken klinkt anders niet. De rest werd as. De rest. De handen van een prins. Het hoofd dat eenmaal uit genotzucht vastberaden het edel hart bevrijde in een geloof en in een op genade of ongenade strijden. Tot geestdrift met beheerste daden uit keurbende een volk oogste. Schoof aan schoof. Konden de groten, die hun jeugd voorbij bezield oorloogden, na een reeks geslachten weer jong terugkomen. En stond ook hij zo en thans weergekeerd. En hier, bij machte ons te verstaan naar daden en gedachten, hoe zou hij ons dan aanzien? U en mij. De dag gaat uit. Niets wordt er meer gehoord dan uit ver dorp kinderen die spelend schreeuwen. Maar hier staat in wak licht dat nog doorgloort van eeuwen her, kwijnt door ophanden sneeuwen, dit beeld van voor hij vocht, dat na vier eeuwen thans op wat inkeer zich afvroeg, antwoord. Zwijgzaam en terughoudend, haast alweer afgewend is de blik. De zijdelingse ogen dralen mismoedig, ziende heinde en ver de hevigen ontzield, de zielsbewogenen ontmand. En zijn arm volk, den geest verloochenend, vallende uiteen in benden, her en der. Zoals de oogopslag houdt ook die mond hoog misprijzen, teleurgesteld omvreveld. De korte winterdag heeft uit. En rond dit huis, waar hoop aan wanhoop zich benevelt, ligt het voormalige in stilte en ijs gekneveld. En wat de toekomst bergt, blijft ondoorgrond. Ligt ergens nog die helm? En dat kuras, bestaat het nog? Geringschat, ongedragen, laat die tijdperk, wat eens van geest en ras getuigde, roesten. Joelen, spot, weeklagen, hees natellen van goud. Onder de lage wolken klinkt anders niet. De rest werd as. De rest, de handen van een prins. Het hoofd, dat eenmaal uit genotzucht, vastberaden het edel hart bevrijdt in een geloof. En in een op genade of ongenade strijden. Tot geestdrift. Het beheerste daden, uit keurbende een volk oogste, schoof aan schoof. Konden de groten, die hun jeugd voorbij bezield oorloogden, na een reeks geslachten weer jong terugkomen, en stond ook hij zo en thans weergekeerd, en hier, bij machte ons te verstaan naar daden en gedachten, hoe zou hij ons dan aanzien, u en mij? De dag gaat uit. Niets wordt er meer gehoord dan uit ver dorp kinderen die spelen schreeuwen. Maar hier staat in wak licht dat nog doorgloort van eeuwen her kwijnt. Door op handen sneeuwen. Dit beeld van voor hij vocht, dat na vier eeuwen
thans op wat inkeer zich afvroeg, antwoord. Zwijgzaam en terughoudend, haast alweer afgewend is de blik. De zijdelingse ogen dralen mismoedig, zien de heinde en ver de hevigen ontzield, de zielsbewogen en ontmand, en zijn arm volk, ten geest verloochenend, vallende uiteen in benden, her en daar. Zoals een oogopslag houdt ook die mond hoog misprijzend, teleurgesteld, omvreveld. De korte winterdag heeft uit. En rond het huis, waar hoop aan wanhoop zich benevelt, ligt het voormalige in stilte en ijs gekneveld. En wat de toekomst bergt, blijft ondoorgrond.